gedeelde vierde plaats is geëindigd op de nummer 13 JFK Velde Mississippi Boot met 104,5 punt. En op de nummer 7 Fitnessvrienden Fitness in Velde. Daar waren 2 op plaats 4 geëindigd, maar dan huurt er nog 1 bij. Ook op 4 is geëindigd. Op de nummer 42 Fons Jansen, Assense Romeinen, ook met 104,5 punt. Gewoon die eerste benen vergeten. Ja, Rick regelt even die eerste, jong.